Het rint zwarm met het aantal staatskuiers. Het historisch centrum Ljout had zelfs al een verdubbeling in vergelijking met de eerste man van dit jaar. Er is nu al met 90 groepen door de staatskuieren en de boekings voor de rest van het jaar rennen als het spoor. De grote vraag kunnen ze maar kwalijk aan. Bijna elke dag rennen er meerdere groepen van u. Het is soms echt topdrukte in zo'n strit als de Lietse Tjekkenstritten. Soms groepen die elkaar aanbotsen. Nou, gelukkig is het met harten en stoten. Dus we kunnen het correct aan, maar we willen zijn van dit kan net zo terug in. We hebben trouwens nog wel meer dan 30 gidsen. Dat is heel wat, maar soms hebben we nog een tekort. Wist je niet, hè? Nee. Een van de gidsen is vrijwilliger Jaap de Groot. Hij had het smoordrok. Het is hartstikke populair. En vooral nu dit jaar met de culturele haatstijd. We weten net, we hebben alle mensen kunnen lid maken. Maar enkel is het drok, de Groot vindt het prachtig werk om te doen. Maar we horen van uw stad en dat willen we graag uitdragen. Dus wij vieren u ambassadeurs van Ljouwert. Waar het ek een tour met een gids terug Ljout meidje wil, doch er goed aan om betier te boeken.